Jongen, dit is met de swingende visboer. En vrienden, alles zijn mijn teken voor Jordi. En we hopen dat er dus jij boven, hè? Met een speciale radio-uitsturing beziekert de vreunenploeg van de 20-jarige Jordi Hospers de klap van zijn versterren een plakje te aan. Nou jongens, kom de plaatjes eraan, luister maar mee. Huis, mooi. Vorige week toen brachten we mijn broers in trailer voor. En toen zei hij dat hij zei, wanneer gaan we weer draaien naar het hok weg. Nou, ik denk dat maar nog voor het gebeuren dan, voor zijn begrafenis dan. Ze binnen in diepe rouw. Aarde weekend verongelukken haar maat met de scooter met slim ongemak op de Oude Diek bij Koostertillen. De wereld zag het onder een groen god, zeg maar. En nou ja, dan zit je in een auto en dan ga je ergens heen en dan jaar je dat. Ja, wat maak je dan op dat moment? En dan ken je net zo vol en dan kom je later bij de groep. Nou, dan weet je wel, dan besef je pas echt wat er aan de hand is, want ja, er mist in. Dat konden we net echt goed verwerken met z'n allen, zeg maar. Ja, we zijn die Jan en ik gewoon bielko geweest, al ja. Nou, wie is die andere vader gewoon? Maar nee, praat komt er net uit. Hij leest wel wekker en volle wekker s'nachts. Maar we gaan gewoon zand op voor een groep. We gaan vol aan elkaar. Geert het even net, dan praten we even. Ik hou van jou. Hier het voort en die komt er weer om, dat is heel zwaar vanzelf. Ja. Helst dan ik eerst uit deze uitzending? Ja, dit vind ik mooi, dus ik denk nou ja, dit ook voor hem. Dan maar een beetje aanleiding van mezelf weg. Dus dat vind ik hartstikke mooi. Ja, dus. Iedereen vindt het geweldig en respect dat we er door als vriendengroep zijn. Maar. Als eerbetoon toch de vreunenploeg toonsde mij om een laatste rit langs plakken dat Jordi wordt mij hier, zoals de kroeg bij Stroobos. Hij wordt vervierd in een viskarre van zijn werkjouwer. Het is een laatste ronde, zeg maar. Je ziet dat op viskarren. En hier komt dan maar zijn eerst in de viskarren. En dan komen er 12 viskarren achteraan. En ik kom dan maar de vraag weer achterom als je een 44 kilometer auto achterop. Dat is ook graag wel, denk ik. Dit is denk ik wel wat er woe. En wie ben er met elkaar, voor elkaar. Ja. Nee, weer eigenlijk maar een droom dat er weer om kan. Maar dat is dus helaas net zo. Op het plak dat het drama badde we 2 minuten stil te houden. Het zit zwart van de mensen. Freed had de familie afscheid genomen van Jordi. Hij waart maar 20 jaar.